bewoners van de Arnhemse wijk Tranendal namen de afgelopen weken het recht in eigen vuist en sloegen de huizen van diverse dealers aan diggelen. Ik denk vrije heroïneverstrekking is de enige oplossing. Woensdag werd een ijzeren staaf in het Ajax-stadion op het veld gegooid. Ja. Ik denk de F-site in de skybox. Waar kunnen ze er niet bij? We kunnen ook een pilsje drinken, joh. Mag ik even mijn zin afmaken? Sorry. Lange lul. Ik heb het voor niet tegen jou. Nee. Vraag of ik een pilsje kon drinken. Blijf dan buiten, wil je? Ja. Van koude jong, kom een pilsje drinken. Ja, kom even hoor. Omdat er een onderklasse ontstaat en we daar toch communicatie mee moeten openhouden, leek het ons goed om Dirk, bijgenaamd de Pens, te vragen zijn commentaar op de afgelopen week te geven. Ja. Hey Dirk, dat leek ons het... Robin, dan gaan we hoeren, joh. Kom gewoon een pilsje drinken, joh. Vrij van huis. Dirk, meteen straks, pilsje, samen gezellig. Maar wat vond jij nou het belangrijkste van die afgelopen week? Vertel eens, persoonlijk. Het belangrijkste van deze week? Dat is linker. Nou ja, van de wapens. Van de wapens. Dat was de laatste week dat je de wapens kon inleveren. Tot 1 oktober had je van de wapens in te leveren. Maar ja, wie gaat er nou de wapens inleveren? Hebben jullie de wapens ingeleverd? Dat is hartstikke gek. Als je de wapens kon inleveren, wat moet je nou zonder wapens? Ja, de grote wapens die moet je natuurlijk wel inleveren. En dan had ik een bezoek al. Een prachtig bezoek met een vlam van 15 meter. Die heb ik ingeleverd. Want als ze je pakken op de bezoeker, dan kun je je leven lang afbetalen aan de boete. Ja, dat schijnt wel uit. Dus de bezoeker heb ik ingeleverd. Maar verder, ja, ga er eventjes de wapens in leveren, alsjeblieft, meneer. Wat geeft u in de wapens? Wij nog uit, moet je kijken. Dat zou hartstikke gek zijn als je de wapens in levert. En bovendien, er zijn nog wel andere wapens. Hebben ze nou de hele week over de ernstige slaven? Maar de ernstige slaven is natuurlijk een helemaal hartstikke verkeerde wapen. Want je moet natuurlijk gewoon de koperen traproeien, de allerwisse koperen traproeien moet je hebben. Moet je kijken? Ja. Hier, gewoon de koperen traproeien. Wat is zo'n ernstige slaaf? Ernstige slaaf, als die dwars over op een rug neerkomt, dan buigt hij kom. Dat hebben we allemaal bij Ajax kunnen zien. Maar dat heb je niet met de koperen roeien, die gaan daar gewoon recht in, weet je wel. Dus je moet altijd een paar koperen traproeien bij je hebben. Moet je even kijken hoe goed het gaat, je moet een fantastisch wapen. Moet je kijken, zie je die flessen daar? Ja, zie je die flessen? Dat moet je even opletten. Kijk eens. Nu wel? Nou, we gaan er een pilsje drinken, joh. Kom. Ja, nou, we gaan we horen, kijken op het uit. Kom maar. Na de uitzending... We moeten nog even door met het programma, hè? Lang doel. Heb ik jou al gevraagd waarom ik een koperpilsje kon drinken? En waar jij soms een koperen roe in je rug? Lolo, Oké. Wat bemoei je met je herenlak? Ik vraag of een koper. Want ik ben hier niet kleiner dan een geinige grote. Daar ben ik wel een pilsje mee drinken, met mijn jou niet. Lang lul, hou dat erop, joh. Kijk, ik heb nou, laat eens kijken, ik heb zo 19 pilsjes op, hè. Als ze mij zo aanhouden en ik moest de blastest doen, dan zouden die agenten zeggen, dag meneer Dirk, u kunt gaan, niks gevonden.